Gombank krijgt liek als Raymond haar al een hele geschiedenis van uitval op squallen, van vrijstelling en thuiszitten. Bij Liet Talsum kregen ze een soort aandacht, structuur en één-op-één lesbegeleiding en dat werken. Ja, dan is er meer aandacht voor mij, dus dan kan ik beter werken. Dus dan kan ik ook meer vragen en dan, ja. Ik voel me hier ook gewoon heel fijn. Ik ben helemaal veranderd eigenlijk. De gemeentes Waardhoeken, Zuidwest-Friesland en Ljouwert jouwen nou alleen nog maar yield voor dijbesteging en net meer voor de speciale lessen. Raymond die wordt nou verplicht vanuit de gemeente om in te stromen naar de Einstein-klas. En natuurlijk is de Einstein-klas een kans voor hem. Maar daarnaast moet hij wel de kans krijgen dat hij begeleiding van u naast had. Maar een beschikking. Want de beschikking die hij op dit moment kregen heeft, is een vijfde van de volledige beschikking van vorig jaar. De gemeentes wonen het flienieren los, want zorg- en onderwijsbudgetten bij het net toch elkaar herinneren zijn ze. Van zo'n ben waard voor 1 jaar een uitzondering maken, zodat ze examens doen kunnen. Maar net weten wat je daar binnen is voor deze kwetsbare groep tegen stressvol. Alles wordt een beetje onzeker nu, ja. En we hebben Rom in de klasse, des jocht er chin op. Als het moet, dan moet het, maar eigenlijk voel ik me er niet zo goed bij, nee. En dat geldt dan net alleen voor Raymond? Nee, het gaat om 3 jongeren op dit moment. En een jongen die het al eerder stranden is, die thuis zit. Dan gaat het om Jurre. Simem jocht het net zitten dat hij weer waarom in de klasse mat, want zelfs in het speciaal onderwijs konden ze heel nog meer met hem. En zij speelden hem in de kaart. Hij wou niet naar school, dus ging hij niks doen, werd hij geschorst en zat ik weer met hem thuis. En op Liet Stolsen werken ze gewoon anders. Dan grijpen ze hem bij zijn lurven en zeggen ze nee, als jij wegloopt, we brengen je weer terug. Structuur, die duidelijkheid, de veiligheid, het 1-op-1. Niet allemaal druktemakers met ook beperkingen die hem storen. Uit de groep, 1-op-1. En dat werkte gewoon fantastisch. Ja, leefde hij daarvan op? Ja, hij voelde zich veilig en hij kon gewoon weer elke dag naar school. Maar troch alle onwissigheid over zijn toekomst kregen stress en midden in zijn examen hier is Jurre helemaal ophouden met leren. Nu zit hij in een instelling. Ja. Dat was ook niet de bedoeling. Nee, we lopen al jarenlang te knokken voor een goede plek. En dan heb je een goede plek gevonden. En de gemeente bemoeit zich ermee op een niet eerlijke manier. En niet een professionele manier. En mijn kind gaat er onderuit. En die wordt uit huis geplaatst. De 3 gemeentes houden vol dat de onderwijsinspectie verbeen had dat de speciale lessen financierd worden. Maar de inspectie zei zelfs dat ze daar net ook gaan als het betellen wordt van zorgbudgetten. Ze jouwen aan dat het initiatief van Liet Talsum sympathiek is. Juridisch ingewikkeld, maar wel mogelijk. Er is een soort onduidelijkheid en geen of minder communicatie. In elk geval wordt Liet Talsum moeten spult zet en binnen de banden dupe, vindt Rusticus. Ze willen opjongen. Terwijl er een heel soort in zit. Ze kwamen het werkproces in. Of er nog geen trok in. Ze maken de puberleeftijd terug. Deze band die hebben een beperking. Ze zijn puber. In die puberleeftijd moet ze nog leren. Wij helpen ze de puberleeftijd terug. En hun beperking die gaan ze over. Maar daarmee kunnen ze best de maatschappij in. Liet Talsum wie de pionier in het combineren van zorg en onderwijs voor deze speciale groep. Maar speelt het nog geen rol bij de nieuwe Einstein-klasse en geldt voor de speciale lessen krijgen ze het meer. Overal schieten de initiatieven als paddenstoelen uit de grond. Dus ik snap gewoon werkelijk niet dat de gemeentes hier in Friesland daar zo afwijzend tegenover staan en het zelfs gewoon verbieden. Van Raymond en de oren bloot de toekomst onduidelijk. En het kind zou simpel wezen. Het is wel duidelijk wat jij zou willen, gewoon hier het diploma halen. Ja, dat zou ik graag willen, ja. Ja. Heb je dan ook nog ideeën wat je daarna wilt? Of verder leren of een baan gaan zoeken.